spelen. Naast mij de directeur van Roda JC, Wim Collard. Goedenavond. Was het een feestweek? Nou, het moet eigenlijk eindigen als feestweek. We zijn nodig op zoek naar 3 punten. En als we die vanavond eraan kunnen toevoegen, dan is het echt een feestweek voor Roda JC. Alexei Korotajev is de naam. Een Zwitserse Rus, bankier in Dubai. Dan denk je, waarom investeert hij in hemelsnaam in Roda JC? Ja, dus het is een sportdier. Dat is echt iemand die voor de sport leeft. Andere mensen zeggen altijd van een dag niet gelachen is een dag niet geleefd. En voor hem is een dag geen voetbal een dag niet geleefd. En we hebben hem als persoonlijkheid leren kennen. En hij is doordrongen door sport, ook door zijn eigen sportieve carrière. Maar voetbal is zijn leven. Hij is hier naartoe gekomen, u wacht hem op Maastricht Airport. Dacht u niet, ik word in de maling genomen? Ja, we kennen natuurlijk de Sheikh van Essie den Bosch met de Arabieren een aantal jaren geleden. En ja, je moet met dit soort zaken altijd rekening houden. En goed, de contacten van tevoren en de serieusheid met Stijn Jansen. Waarvan van dien oor dat er wel heel veel vertrouwen bij ons had. Maar dat 1% kans, dat zit er altijd in. Dat het bananensplitter zijn. Ja, inderdaad. Hoe weet u nou zeker, want u kent de situatie bij ADO natuurlijk met Wang, waar het niet altijd even op rolletjes verloopt. Hoe weet u nou zeker dat zijn intenties goed zijn en dat het goed gaat komen? Nou zeker, dat is natuurlijk 100% zeker, weten wij niks. En we hebben hem natuurlijk, we hebben alles gecontroleerd. We hebben een proof of funds, we hebben zijn verleden gecheckt. We hebben hele goede afspraken gemaakt. En natuurlijk het feit dat we zeiden van, ja, we moeten ook eerst de centen zien. Dat vinden we een heel erg belangrijk moment om te communiceren. En ja, dat was er begin van deze week. En we weten dat de KNVB deze casus meer dan onder een vergrootglas legt. En zijn ons daarvan bewust. En Alexei heeft de kennis gegeven niets anders te willen dan zo snel mogelijk in Zeist zijn gedachten te ontvouwen. En dat staat in ieder geval op het programma als hij deze kant komt. Volgende week is hij bij Roda Ajax, geloof ik, hè? Ja, volgende week is zie je hier. Nu wil iedereen natuurlijk weten hoeveel geld er is overgemaakt. Kunt u niet een klein tipje van de sluier geven hoeveel het is? Nee. Nee, we hebben in de media en we hebben ook naar iedereen gezegd over bedragen en ook over percentages van zijn minderheidsbelang. Dat doen wij op dit moment geen uitspraken. Het is niet in het belang van. En wij mogen op dit moment in de transferwindow actief zijn. En daar zijn wij Alexei en zijn manschap heel dankbaar voor. Maar bedragen zult u van mij niet horen. Dat jullie actief zijn is een understatement, denk ik. In de afgelopen 24 uur 3 spelers die ik dus net noemde. Kunt u het allemaal nog bijhouden wie er allemaal binnenkomt? Nou, we kunnen het wel bijhouden. Maar er wordt al heel snel gekeken naar van de versterking op dit moment. Maar Alexei ziet Roda JC ook als een project. Dus er wordt ook even het voornemen om zich lange termijn aan Roda JC te verbinden. Dus wellicht is hier ook de een of andere naam bij. Die niet meteen bedoeld is voor de versterking van het eerste team. Maar als jongens die moeten groeien. Die dus volgend jaar, dan wel het jaar erna, een plek moeten krijgen in ons eerste elftal. Wordt het niet, want het zijn nu 3 spelers, geen Nederlanders, wordt het niet te veel een vreemde legioen? Ook al met Papazoglu en Verboom daarvoor? Nou, de mogelijkheid is dat onze technisch directeur, Ton Kamer, ook zijn vluggers in Nederland heeft uitgespreid. En we hebben daar de nodige contacten gelegd. En er zijn een aantal spelers die voor ons of niet kiezen, dan wel niet haalbaar zijn, of niet weg mogen. En dan krijg je al heel snel het stempeltje van, oké, dan maar buitenlandse spelers. We zijn op de Nederlandse markt ook actief. En het zou zomaar kunnen zijn dat er de komende dagen wel iets gebeurt waar iedereen zegt van oké, dus Roda JC kijkt niet alleen naar het buitenland. Ja, dat is denk ik ook belangrijk voor de binding met het publiek hier, dat er ook wat spelers van hier staan. Nou, met name ook voor Nederlands voetbal. Kijk, we willen graag met z'n allen de hele Eredivisie op een hoger niveau tellen. Als je leuke buitenlandse spelers kunt binden, zoals Benny Badibanga. Ja, mooie naam toch? Ja, geweldig naam. We hebben Bagabagina gehad, Tijana. Nou, dit is de volgende. En als zijn voetbal zo mooi is als zijn naam, nou, dan kunnen we nog een paar leuke wedstrijden zien. Komen er nog meer spelers bij? Het zou zomaar kunnen dat er nog 1 of 2 versterkingen komen. Maar het kan ook zijn dat we het met dit team doen. 1 overwinning dit jaar, dat is natuurlijk, of dit seizoen, dat is natuurlijk niet goed. Maar die was wel tegen Excelsior. Dus ik neem aan dat u vertrouwen heeft voor vanavond. We hebben altijd vertrouwen. En het is zo dat het exact 1 jaar geleden is dat we onze laatste thuisoverwinning behaald hebben. 28 januari 2016 mochten we Utrecht als laatste aan de zegengar binden. En dit is nu Excelsior hopelijk de volgende. En dan alles erop gericht om in de Eredivisie te blijven? Alles erop gericht om in de Eredivisie te blijven. Dank u wel voor uw gesprek. Wim Collard, de algemeen directeur.